Bij de Louter Rjochtbank werken zo'n 200 mensen. Die binnen van de maand inlichten over de dwongenverhuizing naar Grijns. Er was een hele grote opkomst, maar bomvol, veel mensen en veel zorgen. Mensen zijn wat aangeslagen, zien natuurlijk allerlei dingen in de toekomst zich ontwikkelen waar ze niet zo blij mee zijn. Er waren ook veel kritische vragen en ik heb geprobeerd daar zo goed mogelijk antwoord op te geven. Het is de bedoeling om eerst het personeel van de Rjochtbank Assen oer te brengen naar Grijns en in 2020 de meiwerkers van de Louter-vestiging. Het is nevens de Rjochtbank-president nodig omdat de fusie van de drie noordelijke Rjochtbanken net goed verrint. Wat je bijvoorbeeld ziet is dat de mobiliteit die je nodig hebt voor mensen om op een bepaalde locatie te gaan werken in plaats van de eigen locatie, die is hard nodig voor de rechtbank en die is heel moeilijk te realiseren. Men wil graag in Louter brouwen en net in Grijns. Ja, of in Groningen blijven en niet naar Leeuwarden. Je kunt het zo noemen als je het wil. De Rjochtbank van Ljouwert is gebouwd in 1994 en had grote zaken behandelen. De rjochtzaken die blowen ook in Ljouwert. Voor burgemeester Kronen van Ljouwert is dat net genoeg. Hij wil dat de verhuizing net teruggaat. Ik heb minister Opstelten net ook al even vanuit de algemeen politieke beschouwingen om opheldering gevraagd en gezegd dit moet je bevriezen. Want dit is niet de afspraak die in de Tweede Kamer is gemaakt, niet met ons is gemaakt. Dus dit moet gewoon niet doorgaan. Ben je schrokken van dit nieuws? Ja, juist omdat het een donderslag bij heldere hemel was. In het gebouw onder het Saarland is het Openbaar Ministerie al zo'n 2013 voort. Het personeel is ook verhuizen naar Grijns. Daar ben een soort klachten over nevens de burgemeester en dat dreigt het nou weer te gebeuren. We horen bij het Openbaar Ministerie precies hetzelfde. Het leidt tot veel verliezen in het werk, dingen die niet kloppen, dingen die fout lopen. Dus dit is een overdreven centralisatie die lijkt averechts uit te werken en dan gaan ze het nog erger maken door alles te concentreren. Ik kan het niet begrijpen, maar het is ook in strijd met de afspraken.